Welkom bij Rob's Numbers of the Week, week nummer 20. Week nummer 20, de bedoeling daarvan is dat je een soort waarnemer bent voor de bovenwereld. Ze kijken door je ogen, ze luisteren met je oren, ze voelen met jouw gevoel. En je zou kunnen zeggen, je hebt er een soort dubbele persoonlijkheid bij gekregen. En je hebt een hele intuïtieve, serieuze kant, maar je hebt ook die vrolijke, die zotte kant. En die is de laatste tijd een beetje weggedrukt. Dus het is van belang om die er weer bij te halen. En als ik dan kijk naar het begin van de week, dan zie ik dat het een week is met heel veel ambitie. En die ambitie die komt voort vanuit jouw, ik zou zeggen, verantwoordelijkheid om iedereen om jou heen te willen helpen. Maar er gaan een aantal tegenslagen gebeuren in het begin van de week. En dat heeft er vooral mee te maken dat je wil eigenlijk alles vanuit je hoofd doen. Dus je wordt uitgedaagd op je communicatie, op je creativiteit. Dat is dit, dat is die 7-5 situatie. En dat heb je daar nog een keer. En het probleem is dat we hier 5 keer de 16 hebben en 1 keer de 16. Te grote ambitie, 16 is ambitie. Dus de boel knalt uit elkaar en dat wordt versterkt door je perfectionisme. Dat zijn ook al die 7's. Het is te veel van het goede. En ja, dat leidt dan in het begin van de week tot een grote chaos. En nu is het zo dat jij bent eigenlijk niet kapot te krijgen, je bent niet op te branden. Als een soort phoenix uit de as reis je iedere keer weer. Maar de chaos die brengt jou rust. Die maakt een eind aan, zou zeggen, het meloenhoofd wat je inmiddels hebt gekregen van al die ideeën. Probeer die humor terug te brengen in het midden van de week. Maar het liefst natuurlijk in je hele leven, maar stel dat dat lastig is voor je. Probeer mee te lachen, probeer er wat luchtiger mee om te gaan. Ga ook veel naar buiten, ga lekker de natuur in, lekker ontspannen, lopen langs een water. Dan knap je geweldig op. Er zit ook nog een discussieachtige toestand hier in het begin in. En als ik dan kijk naar het midden, het eind van de week, hoe verloopt deze situatie nu naar het eind van de week, dan zie ik dat jouw gevoel loopt onderhand over van dubbele gevoelens. En dat is heel moeilijk, want je zou kunnen zeggen dat is een soort, het is die 22 situatie. 2 is voelen dubbel 2, dubbele getallen benadelen elkaar en daar moet je een eind aan maken. En dat eind eraan maken, dat is die 4. Dat is die begrenzing, dat is zeggen, potverdikkie, nu is het mooi geweest. Wat het leven eigenlijk wat je wil, wat het eind van deze week wat je wil, is dat je jouw getwijfel gaat gebruiken om leiding te geven. En dan getwijfel met name je gevoel. Dat je rechtstreeks vanuit jouw gevoel de dingen gaat zeggen. Jouw gevoel beschouwt als jouw beste raadgever. Nou, er zit een hoop tegengas in deze week. In ieder geval tegengas in je dienstverlening ook. Ik zie ook nog wel wat ruzieachtige taferelen. En ik verwacht dat het een keer of 5 tot een ontploffing van boosheid zal komen. Zo op het eind van deze week. Nou, het is allemaal heftig en wat ik je kan adviseren is, als je werkt, als je gelooft in de werking van edelstenen, ga werken met deze steen van de week. Dat is een rhodochrosiet. Het is een mond vol, maar als je hem omhangt valt het mee. Het is een steen die brengt rust. Die in plaats van die 1000 dingen op één dag te proberen te doen, waardoor je de chaos in rent, zet hij een beschermmuur om je heen. Hij beschermt je tegen anderen. Je kan makkelijker nee zeggen tegen anderen. En vooral nee zeggen tegen jezelf. En onderwijl verdwijnt de chaos. Maakt hij een stofje in jouw hersenen aan. Dat heet endorfine. Dat is een soort gelukshormoon. Daar word je heel blij van. En dan kun je lachend door de grootste ellende van je leven, oftewel deze week, mee heen komen. Dit is mijn verhaal voor deze week. Week nummer 20. En ik wil je bedanken voor het kijken. Graag tot de volgende keer. Dankjewel. Dag. Welkom bij Rob's Lenormand kaartlegging, week nummer 20. En ik ga een kaart voor jou schudden. Ik ben benieuwd hoe het met jou gaat. En jijzelf ook, hoop ik. Alhoewel jij natuurlijk meer weet dan ik over jouzelf. Bovenwereld moet er even over nadenken, hoe het zit. 2 kaarten. 1 op zijn kop, die je niet wil zien dus.